Een groep jonge mantelzorgers geniet van een speciaal diner in sociaal buurtrestaurant Resto van Harte in Almere. Het gaat om mantelzorgers tussen de 12 en 18 jaar oud. Jongeren die bijvoorbeeld voor een ziek familielid zorgen. Zij hebben te maken met een gezin waarin iemand is die zorg nodig heeft. En dat vraagt iets van ze. En om ze een keer daaruit te halen, hebben we deze avond georganiseerd zodat ze... ja, niet hoeven te zorgen. Het diner is een initiatief van de vrijwilligers en mantelzorgcentrale Almere, een zorggroep Almere. Op het menu staat de selderijsoep, dan hebben we popcorn en dan hebben wij koolsla. En naast de koolsla hebben we als hoofdgerecht hebben we dus de kip uit de oven. En dan hebben we een gemengde rijst, een beetje gekleurde rijst. En dan hebben we ook nog eens, dat is spitskool. En als toetje hebben we toffeesaus met ijs. Door het diner kunnen de jongeren even op adem komen. En op deze manier komen ze in contact met lotgenoten. En het leuke is dat hun zorgvragers vanavond ook te gast zijn bij ze. Dus ze zitten nu gezellig ontspannen met elkaar te eten. Volgens de Landelijke Vereniging voor Mantelzorgers en Vrijwilligerszorg Metso is 1 op de 4 jongeren in Nederland een jonge mantelzorger. Kelly Wilkes is één van hen. Kelly, wat ben je aan het eten? Couscous met kip en witlof. En hoe smaakt het? Ja, lekker. Vanavond hoeft ze een keertje niet te koken. Kelly is 17 en ze zorgt voor beide ouders. Daardoor heeft ze een heel ander leven dan haar leeftijdgenoten. Het verschil is dat een ander 17-jarige zich misschien minder zorgen zal maken om thuis. En minder zorgen zal maken om zijn toekomst, aangezien zijn ouders misschien een goede baan hebben. Of een familielid een goede baan heeft. En hier ben je toch echt afhankelijk, weet je, voor je ouders zorgen. En zorgen dat je een toekomst krijgt. Dat je weet wat je wil en wat je ermee wil bereiken. Kelly trekt thuis de kar. Dat kan ze aan, maar het is wel fijn dat iemand eens iets terug doet. Ja, super. Daar ben ik echt blij van. Eet smakelijk. Dankjewel.